Een goeie. Jee. Ga je ook een mooie moeds op? Ja, die heb ik gekregen. Oh, van waar dat? Nou, dat wie met een andere actie voor bijen of zo. Verleden week, 2 weken waarom. Kwamen ze bij me in de winkel. Wat zit erop? Nou, ik weet het niet. Geef ze warmte. Geef ze warmte. Ja, Wat win je aan van? even aan het wandelen. Ja, het is tractatie vandaag. Ja. Hè? Nee, ik mag dit stukje graag even herinneren. Dat doe ik minimaal 2-3 keer in de week. Even fit blowen. Nou, onder andere ja, maar ik vind het hier ook verschrikkelijk mooi. Hier ben ik eigenlijk opgegroeid. Ik ben nou lui die ervoor zorgen dat ik hier op mijn Zevendal op een camping stond. Dus ik ken elke centimeter van dit gebied. Je hebt hier op een camping altijd. Ze hebben dat 30, 40 jaar staan, ja. Dus ik ben hier een beetje opgegroeid. Leren vissen. Ja, alles eigenlijk een beetje. Dus nee, dat is elke keer genietje. Vandaag vooral, ja, dat ik in Wien steert. En ja, het is een beetje voorjaar, toch? Dus. En je bent altijd wel lekker los van corona of los van sport. Nou ja, ik heb een eigen tegen. zaak, dus ik ben eigenlijk gedwongen vrij. Hè? En nou, ik heb het best druk gehad, de afgelopen 6, 7 jaar. En dit komt voor mij als het ware, en dat merk ik nou pas, als een cadeautje. Want ik weer wat overwerkt. En ben je dan een soort aan het nijtinken onderwijs? Nee, ik liet het allemaal los. Ik geniet je even van de vogels. Hè. Er zijn protte haalscholvers en protte fut. Die zit achter mijn visjes aan. Die hou ik in de gaten. Nee, dat ben ik heb dat verleden hier heb ik daar protten over in zitten, hoe het allemaal zou komen. En toen is het allemaal goed gekomen. En ik heb mezelf beloofd dit jaar daar niet meer zoveel. Ik heb het loslaten. En ze hebben goed voor me gezorgd. Ongelooflijk kuiert aanwezig. Nou, dank u wel. Je bek. Doeg! Tot ziens.